grap in. Serieus, bij mij? Tuurlijk. High five. Ja, heb je dat gezegd net op camera? Ja. Nee. Moet jij nou ook gaan klappen? Ik dacht, we moeten allebei klappen. Zie je? Oké, jij klapt eerst. Anjali. Lorenzo. No, je hoeft niet te klappen. Wat is het? Godsamme. Hi guys, ik ben Anjali en dit is mijn vriend. Lorenzo. Die vindt het ook leuk om een vriend te zijn. Hartstikke hè? Leuk, hartstikke leuk. Jullie kennen mij van Curvy Supermodel 2018 en wij zijn vandaag bij Glamour en we gaan vragen beantwoorden over elkaar. Dus nou, ik ben eigenlijk ook wel benieuwd hoe goed jij me kent. Dus sowieso. Let's get started. Got this. Hoe heten de grootouders van Anjali? Anjali, haar oma, die heet Farida en haar opa heet Subhas. Daarmee scoor ik extra punten. Wat vindt Anjali het leukst aan jou? Ik denk toch mijn karakter. Dat ik zo heel, heel blij ben en dat ik eigenlijk super positief ben. Waar wordt Anjali nou echt chagrijnig van? Dat is als ze geen eten krijgt. Wat mag je? We hebben zo vaak ruzie gehad omdat ze geen eten kreeg van me. Dus dan moest ik eten voor haar halen. Dus dan werd ze weer helemaal blij en happy. Maar dat is een van de dingen waar ze echt chagrijnig om kan worden. Wat is het meest romantische wat je ooit voor Anjali hebt gedaan? Het meest romantische wat ik ooit voor haar heb gedaan. Ik heb heel veel dingen gedaan, want eigenlijk, ik ben iemand die doet heel veel kleine dingetjes bij elkaar en dan wordt het uiteindelijk één groot iets. Het was echt in het begin van onze relatie, toen had ik een bosje bloemen gestuurd naar haar werk, maar met alleen mijn voorletter. Dus ze wist eigenlijk nog soort van niet van wie het was, maar ze wist het ook weer wel. En wat is er? Croissant. Oh, wat? volgende vraag. Waar is Anjali best wel slecht in? Geschiedenis. Ja, laatst kreeg zij de vraag wie Stalin was. Toen zei ze dat dat een of andere rapper was. Dus dat... Als Anjali één ding mocht redden uit haar brandende huis, wat zou dat zijn? Haar Louis bag. Sowieso. Haar Louis tas. Ik weet niet of haar broertje en zusje ook meetellen. Maar ik ga ervan uit dat die zelf het huis uit mogen kunnen rennen en dat soort dingen. Dus ik denk haar Louis tasje. Wie van jullie is het meest eigenwijs, waarom? Ik ga zeggen ik, maar ik denk dat zij gaat zeggen dat zij zelf eigenwijs is. En waarom? We zijn allebei super koppig en vooral naar elkaar toe. Dat is echt bizar, want we kunnen met iedereen echt heel goed opschieten. Behalve met elkaar, als we een discussie hebben over iets, dan is het altijd zij heeft haar eigen standpunt en ik heb mijn eigen standpunt en daar blijven we ook bij. En dat waren alle vragen. Ik ben benieuwd wat zij gaat zeggen. Top. Ja, klaar? Oeh, ik vind het heel spannend. Hoe heette je grootouders? Dat zijn heftige namen. Weet je de volledige naam van Nani en Nana? Ik heb gewoon... Nani en Nana is opa en oma, guys. Ik heb de voornamen gebruikt. Nou, mijn oma heet Ingrid Farida. Ja, ik heb Farida gezegd. Oké. Ja, dat is goed. Dat is want haar, gewoon een roepnaam? Ja, ze wordt vaak ook Farida en sommige mensen Ingrid, dus een van de twee. Maar nee, dat is zeker goed. En Nana heet Subhas. Heftige naam. Twee voor twee, hè? Twee voor twee. Wat denkt Lorenzo dat jij het allerleukste aan hem vindt? Wat ik heel leuk aan jou vind, is dat je, als je lacht, als je echt lacht, je haar en hij slist een beetje, dat vind ik heel schattig. Oh, dat is dus niet jouw antwoord geweest. Ik zei mijn karakter. Oh. En dat ik je altijd kan laten lachen. Maar blijkbaar is mijn haar belangrijker dan mijn karakter. Waar word jij nou echt chagrijnig van als ik geen eten krijg, mensen? Oh! Wow, joh. Als ik geen eten krijg? Bitch, it's about to go down. Oké, lekker. Wat is het meest romantische wat Lorenzo ooit voor je heeft gedaan? Ik doe weinig romantische dingen voor je, hè? Besef ik me nu. Dankjewel. Dat is echt slecht. Oké, 2019, meer romantische dingen voor. Maar wat ik wel heel romantisch was, was de dag dat je vroeg of ik je vriendinnetje wilde zijn. Oh. Dat vond ik wel heel romantisch, dat we uit eten gingen en zo. Ik heb ook nog bloemen naar je werk gestuurd. Oh, dat was zo... Nee, dat is 10 keer romantischer. Ik voelde me dus niet oké. Ik zat totaal niet lekker in mijn vel en ik was op werk en opeens werd er een bos bloemen gebracht. En toen stond er in het kaartje, je bent altijd mooi, zoiets.
En toen ik zus Lorenzo, nee, dat is, ja, dat was heel romantisch. Ik had toch alleen een elder neer. Oh ja, nee. Whatever, ja. Hoe weet ik nog meer van dit dan jij? Jij hebt het gestuurd. Waar denkt Lorenzo dat jij best wel slecht in bent? Waar ik slecht in ben. Waar moet ik jou altijd in ondersteunen? Is het juiste woord. Ja, ik ben nergens slecht in. Say what? Weet je nog wie Stalin is? Kijk, en daar gaan we. En daar gaan we. Point made. Dankjewel. Dus, waar ik slecht in ben, oh... Is? Like history. Yes! Goed zo. Stalin, ja, bitch, serieus? Ja, heb je dat gezegd net op camera? Ja. Wow, dit is echt een gekke gast. Als je één ding mocht redden, wat zou dat zijn? Mocht redden? Nou, dat was uit een brandend huis of zo, toch? Als ik één ding mocht redden uit een brandend huis? Uit een brandend huis, wat zou dat zijn? Nou, als het me, de mensen zijn om me heen waar ik om geef. Dus mijn broertje, zusje, mama, jij. Mama ook nog. Die als eerst uit het huis. Ja. Als het materialistisch is. Mm-hmm. Misschien of één het duurste wat ik ooit in mijn leven kocht, mijn Louis bag. Of mijn make-up. Oh. Stop it, serieus, ben weg! Tuurlijk! Tuurlijk! Oh my god! I got you! I got you! Wie van jullie twee vindt Lorenzo het meest eigenwijs en waarom? Sowieso vind ik jou het meest eigenwijs, want je bent zo vet eigenwijs en mega koppig. En je wilt niks van mij aannemen. Dat is niet waar. Dat is wel waar. Als we een discussie hebben en ik vind dat ik gelijk heb, en ook al heb ik gelijk, dan zal hij dat ook niet echt toegeven of wat dan ook. Lorenzo, je bent super eigenwijs en super koppig. Dit waren mijn vragen, guys. We hebben het echt goed gedaan. Like als je deze video super leuk vond. En als je meer wil zien, kan je subscriben op de channel. En anders kan je ons eigenlijk overal vinden op Instagram, op YouTube en op Twitter. Ciao. Bye, guys.